Alles of niets. Alles of niets. Zet hem op. Bedankt. Even uitkijken, even uitkijken. Ja. De volgende. Weer het beeldje slokje erbij. Het riekt haast naar omkeperij. Als ik wat maak, dan wil ik één ding heel goed kunnen. Ik heb wat goed te maken hè, met mijn boerspresentatie van vorige keer. Welkom bij Tafel 18. Stilte van de storm, want het zal er eerst om wij gaan. Om de eind van deze aflevering moeten we keihard de helden van uw kandidaten naar huis te sturen. Alleen nog de beste treien binnen goed genoeg voor de finale van Tafel 18. Maar nu ben ze nog maar haar seizen. Dadelijk smijt ze haar beste nijgezetje dessert om de jury te presenteren. De spanning rinnen op in de keuken. Vorige week zeggen we Dirk, Leo, Gesina, Evert, Michiel en Brenda onder slag met het meisje van een haatgerucht was Sherre op Griente. Een drege klus voor elke in, maar het leverde mooie resultaten op. De jury had het beoordeeld en punten nieuw aan de deelnemers. Dat zullen ze goed wedwan en de optelsom van de beoordeling van het haatgerucht en het naaigerucht zal uiteindelijk de terugslag gaan. Voor Leo zal het lastig worden bij de beste treien te eindigen. Alleen nog als er hier een geweldige prestatie deel zet, maakt hij nog een kans. Ek Brenda zit er net echt goed voor, maar kan nog een inhaalslag meidje. Evert zit soeverein op kop. Die hoeft hem de meeste zwaar net te meidje. Van Michiel, Gesina en Dirk zult er omspannen joet. Zij kunnen samen de slag winnen, maar die ek lieke het verliezen. Het is erop of eronder voor uw kandidaten. Ze krijgen oren de tijd om een naaigerucht te maken dat krijgers bij de ooropdrachten maken is van ingrediënten uit de eigen streek en van dit seizoen. De koks zullen alles dwaan om haar creativiteit en fantasie in te litten. Maar zou ik verlet van discipline, vakmanschap en tempo. Want die 90 minuten die ben zomaar voorbij. In voor één starten de kandidaten en Brenda doormaakt als eerste. Succes, die tijd gaat nou in. Vorige week hield Brenda dreig en kregen ze stevig commentaar van de jury. Ja. Dat vind ik wel heel bijzonder. Misschien komt dat wel omdat Brenda het eerst wat improviserend en associatief werkt. En dat zou wel eens de meidje haar kennen, maar haar dijstig werk als interieurarchitect. Ik vergelijk het wel eens met mijn eigen vak. Het is een soort samenstellen van dingen en de juiste dingen bij elkaar zoeken. En dat doe je met koken ook. Als interieurarchitect bedoelt? Ja. Ben ik eigenlijk ook altijd aan het kokkerellen. Dus ik denk dat er heel veel raakvlakken zijn met dat. Ja, het creëren van dingen. Dus vanuit het niets iets maken. Dat is eigenlijk wat je doet. En dat doe je met koken ook. Tenminste, of je moet iets uit een recept. Maar daar ben ik gewoon niet goed in. Dan lees ik zo'n recept en denk ik van, nou. En dan heb ik er gewoon al minder lol aan. Als het moet zoals het moet. Brenda is al even onderweg. De beurt is nou aan Michiel. Michiel, die tijd gaat nou in. Dankjewel. Succes! Ek voor Michiel likt het zijn etensiederij net los te staan van zijn orenbezigheden. Michiel is muzikant. Watching the ships rolling, then I watch them roll away again, and so I'm just gonna sit at the dock of the bay. En dan zitten we hier in Haas. Dat is die stadje, hè? Ja, Haas is. Ik ben geboren in Hallingen. Ik ben mijn huid met begin Hallingers, maar ik viel mezelf wel echt een Hallinger. Ik ben hier geboren en getogen. Ik kan hier volle muziek maken altijd. Altijd met de visserijdagen wel optreed. En dit bloot wel een beetje in mijn stadje inderdaad. Het bleef de roots, zeg maar. Ja.
Ja, Want wij lezen die roots dat wie vierde shirt in de familie? Nou, Zeeuwse roots. Hè. Mijn opa en oma ben je kwam naar de ramp in 53 uit Zeeland voort. Dan ben ze hierheen geëvacueerd en ze ben hier hingen bleun. Sitting at the dock of the bay, wasting time. Met muziek maakt je dan vermakkelijk het publiek. En volgens mij doet het mij iets sieren, doet het toch wel een beetje hetzelfde. Het verrast mensen met mooie combinaties en hoop ze te verrassen met mooie smaken en met mooie gerechten. Dus het had wel een heel soort met elkaar te krijgen. Het is wel een beetje een kunstzinnig vak. Evert, die tijd gaat no in. Succes! Dankjewel. Van alle 6 kandidaten liep het Evert het meest serieus dwaande te wezen met het eten zien. Het scheelde dan ik net volle of hij zijn beroep ervan maken. Ik heb ooit als kind dacht ik van ik ga kok worden. En daar ben ik toen ook een keer mee begonnen met de opleiding. Alleen ja, een hele slechte stage toen de tijd gehad in Den Haag. En toen ben ik ermee gestopt. Maar ergens blijft het altijd toch een beetje broeien. Van, ik had eigenlijk misschien wel kok willen worden. Die gaan we even aanzetten. Maar denk je dan nooit, jeetje, hier ik een oren stageplak houden, dan wie ik misschien wel in dit vak sta? Ja, vaak. Vaak. Ja. En dat heb ik nog steeds wel eens. Dat ik denk van, had ik graag willen doen. Ja. Als ik wat maak, dan wil ik één ding heel goed kunnen. En als ik dat dan kan, dan pak ik het volgende en dan wil ik dat gewoon goed kunnen. En als ik elke keer maar wat nieuws ontdek, dan, of nieuws ga maken, ja, dan beheers ik nooit één ding heel goed. En ik wil één ding goed beheersen. Dus worst ik binnen. Als dat zou kunnen, zou dat leuk zijn. Een goed dessertmaatje is hartstikke lastig. Smaken moet te kloppen, het mag er mooi uitzien, maar vooral ook het maatje is ingewikkeld. En de wit nog iets lager. De chocola is gewoon heel... Een ierappelsieren kan elke niet wel, maar iersmaatje of chocola? Daarom krijgen de 6 kandidaten een masterclass patisserie van chefkok Leender Klaasens. Hij kan uw deelnemers helpen met alle tips en trucs. Uiteindelijk staan we hier natuurlijk, of jullie met elkaar. En dan hoop ik dat ik jullie wat dingen kan laten zien wat je kunt gebruiken voor het dessert. Ja, zaterdag, ja, dan is het de battle. Hou het anders ook. Ik wil niet zeggen boers, maar dat het moet gewoon lekker zijn. Ze moeten daar aan tafel. Oh, maar dit is lekker. Dat ze nog een hap willen. Dit is lekker. Kijk, en je kunt wel gaan figuur zagen met allerlei dingen. Dat heb ik met wedstrijden ook wel gedaan. 1,5 uur. Na een week in Bient zag je jou alle dagen een verslag van deze masterclass. En jou kunnen zien hoe de kandidaten het doen. Maar ik zelfs leren wat er nodig is om een prachtig naaigerecht te maken. Christina, ben je er klaar voor? Ja, dat moet. Dan moet je beginnen. Oké, dankjewel. Succes. Ja. Christina's haatgerucht van vorige week smaken poer best. Maar haar presentatie wie striem in, zei de jury. Dat maakt je het volle beter. Ja. En bij Leo maakt alles beter. Mooi smaak voor die geroosterde zo goed doen. Ja. Wortel? Bosbeen, donkere. Zo'n zwarte. Voor hem is de uitdaging het grutst. Hij stiert op nota Steve onderom. Leo, alles of niets? Alles of niets. Zet hem op. Bedrijf. 4 keer 10. Oké. En dan is er nog één kandidaat doen. Dit is wat je blijft doen, hè? Ja, toch? Ja, wachten duurt lang, hè? Ja, je mag gauw beginnen. Ja, Succes. Dankjewel. De tijd erin. Heb je dit al even zien? Voor alle beeldjes, hè? De druk is heet. Dirk is opgegroeid op het beeld. En wil altijd zijn leefde voor deze streek zinlitten in zijn etensierderij. Als je hier opgegroeid bent, dan stelt je lichaam zich als het ware in op je omgeving. Dat hebben de dokters nog nooit gezegd, maar dat is wel zo. Die ervaring heb ik, ben nu 68 jaar,
Maar die ervaring is gewoon. Wij zijn in Italië geweest, hebben lange tijd zitten, we hebben in Frankrijk lange tijd. Maar je lichaam, in het begin is het wat moeilijk, maar dan pas je lichaam zich aan. En als je hier woont, dan moet je, vind ik, de producten eten die je hier vindt. Want dat is voor je lichaam het beste. Daarom ondersteun ik dat ook. En dat is een gevoel voor mij dat ik overdragen wil. Daarom doe ik mooi. Ik doe het ook met, daarvoor, ja, om zien te laten van mensen, kijk, dit maken we van die producten en dat hoort bij ons. Maar ik doe het ook omdat ik het hartstikke mooi vind. Een van de criteria dat de opdracht van Joert onvoldwaam had, is dat in het nijgezetje een link zichtbaar wezen had met culturele hartstad 2018. Brenda is als eerste van start gaan en moet dus ook als eerste kleer wezen. We rennen naar de eind van de oren. Brenda had nog een paar minuten de tijd om haar werk aan te maken. En daarna moeten de rest van de kandidaten ik één voor één haar nagezetje kleermaatje voor de jury. Het lieket Brenda Joert te slagje om op tijd haar werk kleer te haven. En ook de andere kandidaten binnen al een heel eind op streek. Brenda, die tijd zit erop. Ja. Bist je klaar? Ja. Dan mag je naar de jury als eerste. Succes! Hey Brenda, succes! Succes! Goedemiddag, Brenda. Nou, ik heb voor jullie een chocoladeworteltaart gemaakt. Chocoladewortel? Chocoladewortel, walnoot. Ik heb gekeken van wat is er nu bij ons op het beeld. Walnoten en wortelen. Dus dan heb ik daarbij een wortelijs gemaakt, een wortelgemberijs. Ja. En een kletskop met het logo 2018. Precies. Ja. Nou, ik ben benieuwd naar het ijs in ieder geval. Wortel? Wortelijs en een gember. En gember. Ja. Mooi op kleur werken. Hoe heb je ijs gemaakt? Ik heb eerst de worteltjes gekookt in sinaasappelsap en kruiden erbij gedaan en toen in de ijsmachine. En dan een taart, de chocoladetaart? Chocoladetaart met wortel, of eigenlijk een wortelchocoladetaart met walnoot. Ook iets van sinaasappel in de chocoladetaart? Er zit een heel klein beetje sinaasappel. Ja, mooi dat friske dat je in. Ja, dat geeft een beetje dat frisse eraan. Ja, die aromas komen ook goed naar voren toe. Nou, dat is een mooi begin. Ja, dit, absoluut. Dit is een mooie aftrapper. Brenda liek het wat goed maken te hebben. Maar de concurrentie is weer. Bigelieks van Michiel. Michiel, volgens mij bestelt het heel dat leer van. Ja, dat klopt helemaal. Die kant maar gauw uit. Succes bij de jury. Ja, dankjewel. Ik hoop dat het steenbloot. Dat is overweg. Nou, Met je vinger. Oké, man. Hier Dat is super spannend dit. ik ga pompoen vanille-ijs maken, dus een custard van pompoen vanille. Dus eerst de pompoen in suikerwater sieren en dan een custardmaatje van vanille en slagroom. En aan de orenkant is een spiegel van rode bieten coulis, maar een beetje speculaaskruiden, dus het gaat een beetje richting de kriest, zeg maar. Daar zit een spongecake, echt van rode biet op. En een hang-op van skiepyoghurt uit Hilaard. En ik ga dus green te verwerken in het naaigerecht, de pompoen en de rode biet. En mensen willen vaak een wat zoener dessert hebben. Nou, de pompoen jouwt wat vezels, dus dat jouwt hem wat meer
Het maakt net verschrikkelijk zwiert. Het is heel mooi in balans. Mooie technieken. De chocolade is hier is mooi gelukt, hè? Ja, mooie, tempereren heb ik veel geoefend, hebben we afgelopen... Echt mooi gedaan. Dankjewel. Ja, lekker. Creatief, leuk, dat logo erin verwerken, ja. Erg leuk. Top. Ja. Dankjewel. Ook bedankt. Dankjewel voor de moeite. Wij gaan lekker de punten optellen. En? Ja, wie heel wie is mij, dus het is... Even uitkijken, even uitkijken. Ja. De volgende mat zei ik voor het Evert. Ja, nee, het is weer heel wie is mij voor een mooie smaak, nette sweet. Hè, dat is dat ben ik. Dan is het de beurt aan Evert. Een nota koprenner in de wedstrijd. De worst die komt uit, ik snap het. Ging gauw naar de jury. En succes, Evert. Een hele mooie stellage. Wow. Ja. Dat eerste dame moet ik doen uiteraard. Dat hindert helemaal niks. Dank u wel. Hij is geëmancipeerd dus. En wat zit daarbij? En dan heb ik een advocaat op basis van Berenburg. Die gaat erin. Maar Berenburg is eigenlijk niet Fries, het is eigenlijk Amsterdams. Maar Weduwe Joustra heeft de rechten gekregen, dus ik vind dat het een Fries product is. Mijn afkomst is Den Haag. En ik vond het even leuk om een twink naar Den Haag te maken met een Haagse hopje. Ja, leuk. En dat is dit? Dat is dat. Het is een je advocaat is heerlijk. gekarameliseerd Haagse hopje. Ik heb een lepeltje laten maken met een Friese Pompenblad erin. ja. En ook voor het mondgevoel, want dat glazen lepeltje met iets meer dikte geeft een mooi mondgevoel in dessert. Nou, dat doet het echt. Ja. Echt. Ja, kan... En leuk inderdaad, die mix van in eigen aankomst. Mijn Friesland, ja. Ja, Leuke link. Staan, hè, dus Ik vind advocaat heerlijk. Ja, is goed. Ja. Ja, nou moeten we iets bedenken wat nou niet zo positief is, vind je? Of dat slag is, joggen we straks. Eerst moet gezien afkomen. Ik heb wat goed te maken hè, met mijn boerse presentatie van vorige keer. Mooi op Het smaak. ziet een beetje boers uit, een beetje grof. Ja, ja, die kant ben ik ook echt bewust. Oké. Maar hij is erop oefenen nou? Ja. Of advies inwoen? Nee. Alles op eigen kracht. Ja. Nou, volgens mij is het in tijd om te gaan. Wat zin in. Ja, zin hoor, mooi. Wauw. En dan mag je het nog krullen. Succes. Ja, dankjewel. Jaloers op de jury. Kijk eens gezien, en daar komt ze aan. Is het gelukt? Ja. Wat je wou? Ja, nog meer zo. Oh, wat heb je met je presentatievaardigheden Ja, gedaan? dat valt voort op. Geoefend. Wow. Wat mooi. Wat leuk om te zien, hoe mooi het nu De gemaakt is. presentatie, dat was stond echt toch wel heel... Nee, maar dit heel vind ik leuk gelijk ding. aan de presentatie, zie ik gelijk. Ja. Wat een details allemaal. Een pudding van rode kool. Ja? Wauw. Een sponscake van wortel. Is deze, ja? Ja, een stoofpeertje in port en rode wijn. Een gebakken peertje in een amandelmoes. En een moesje van witte chocola met yoghurt en een klein beetje limoen. Ja? En een kletskopje van havermout. Leuk, dat puddingje. Ik verwacht het helemaal geleerd. Er Nee, zit nog iets dus- structuur Ja, in nog. van, ja. Ja. Leuk. Want ik wilde wel die rode kool... dit is versie 35. Heb je zo geoefend? Ja. Vooral die rode koolpudding. Dat, Het is wel spannend. Mooie presentatie. Met de smaken die combineren echt heel mooi bij elkaar. Dat peertje, taartje, de rode kool. Kruns eronder. Wat een Ja. originaliteit. En? Ja, zeer lovend. Ja, ik vind alles heel lekker. Oh, zo leuk. Is blied? Ja, ik ben heel blij. Ja, ik ben echt heel blij. Ja. Zou Leo exablied worden kennen? Zijn achterstoon is grut. Ja, Die tijd zit erop. Ja. Het is kiele Leo, hè? Kille. Nou, wij zeggen wel even, zeg het maar. Yes. Oké, ontspan en naar de jury. Want komt er nou op een oefendij, hè? Hoi, Leo. Kijk eens. Dat ziet er spectaculair uit. Leo, wat gaat smakken? Wat ga ik maken? Ja. Een chocolade, taartje, voor mij een curd van sinaasappel. Ja. Een stoofpeertje, wat ik Ja, een mooie kleur. stooft. Ja, die had een mooie kleur. Ja. Hoe kan dat? Kurkuma. Kurkuma, ik wou het zo groei je niet aan de boom, hè? Nee. Met sinaasappelsap en Berenburg, daar is hij gestoofd.
Sabayon uit Berenburg. Merengues, die helaas niet heel goed droog zijn geworden. Dat maken wij wel uit, hè? Daar gaan wij wel naar kijken. Ik kreeg het maar moeilijk uit. Maar, Nou, dat is goed gelukt, dus. Ja. Dus, ja, het was een beetje geïnspireerd op een bekend toetje, wat jullie misschien wel kennen. Vorig jaar had ik er nog wel een rommeltje van gemaakt. En dan ging het helemaal mis en ik denk ik maak er nu een iets verzorgder rommeltje van. Dan gaan wij eens even kijken wat voor punten we hier aan gaan hebben. Dankjewel. Dirk stiet nota op het 4e plak. Wil hij de finale helje, dan mat er een plakje omheen. Ik ben bijna zover. Je tiert is om. Nou. Ja. Weer het beeldje slokje erbij. Het riekt haast nooit om keperij. Maar we praten nergens over. Iemand daar maar even in. Ja. Get goed, get goed. Nou. Goed, je bent de laatste. Zal ik er door van je horen? Ja, zo ben ik. Succes. Ja, dank je. Ja, het is weer een groot bord. Hè? Ja. Het is wel zijn specialiteit, hè? Ja. Daar is hij wel weer, hè? Goeie met je, Dirk. leden van de jury. Leden van de leden van de. Je zal er wel weer een verhaal bij hebben. Ik zou correct zeggen, je zit verste filosofie achter. Oh, mijn briefje ligt daar nog. Het is een ode aan mijn bed. Oké. Precies, nou, dat ken je uit je hoofd toch? Dan zal het slokje van Paak. Ik denk dat het slokje van Paak is, hè? Absoluut. Kijk eens, kijk eens. Als kleine jongen fietste ik 6 kilometer op zaterdagmiddag naar mijn Paak in Beb. Dan had ze pannenkoekjes bakt. Ja, en dan kreeg ik daar er even bij. watergruwel bij. Dat heet dan krentiebrei. Ja. En dat kwam dan uit de kelder. En ik heb het ongeveer geprobeerd op diezelfde temperatuur te brengen. Die appelmoes hebben een moesje gemaakt. Met ei en gelatine. En die heb ik in de vriezer gezet. En gelukkig is hij mooi opgestegen. Ja. Weet je wat ik net een zwiert. niet zo leuk vind van je? Dat heb je vorige ook gedaan. Je haalt echt die traditionele smaken weer terug. En dat vind ik zo waardevol. Dat we onze cultuur, we kunnen moderne dingen maken, dat hebben we al gezien. Maar je vertelt het al over je Paak en je beppen, van vroeger uit. En dat halen we op deze manier aan. Als ik dit proef, die pannenkoekjes, met die appelcremeur wat je zegt. Ik vind het heerlijk. Echt. Jammer vind ik het alleen. Zo'n kijk, dit vind ik echt zomerfruit. Kijk, een braamje kan er nog. Ja. En dat we nog iets moeten... Slokje. Een Beels slokje. Is het ook zelf gemaakt? Nee, dat maak ik niet zelf. Ik denk dat je alles zelf maakt. Je hebt natuurlijk een stokerij daar in de kelder van je. Dat weet ik zeker. Ik vind het echt een aanvulling voor wat we geproefd hebben. Dankjewel, Erik. Fantastisch. Fris, ja. Wils de kandidaten de keuken oprijden en de jury een boeg door de puntenverdeling, sjoggen jou hieronder de winnaar van de prijsvraag van vorige week. Gezien haar vleesgenering wie vanzelfs makken van een barg. Winnaars van de prijsvraag maar je plak nemen in de publieksjury tijdens de finale van tafel 18. Holle jou dat hek? Jou dan even antwoord op de vraag: waar komt oorspronkelijk de Berenburgwei? En stuur dat antwoord in via omroepfriesland.nl/tafel 18. Brenda, Michiel, Evert, Gesina, Leo en Dirk. Inje van Jim wordt de beste amateurkok van Friesland. Maar waar? Voor een paar minuten weten we waard van Jim naar Hoesta stuurd wordt en waard een plak bemachtigen had in de finale van tafel 18. Jim witte de punten, dat is een optelsom van de waardering van Jim haatgerucht van Vlienenwieken en Jim naaigerucht van deze wieken. Wil ik graag als eerste naar voren gaan. Brenda. 33 punten kreeg je Vlienenwieken. Hoeveel komen daar Joet bij? Ipi. Brenda, daar had je een heel mooi gerucht voor je zetten. Mooie smaken bij elkaar, pompoen, manuutjes, chocolade. Mooi in balans. We misten eigenlijk wel een liet beetje structuur. Hier is wel een hele mooie kletskop maken, maar mooie smaak erin verwerkt qua Frieske dumkes. Dus ik is weer mooi naar je heitelon. Structuur van die kletskop vonden wij wat minder. Structuur van het iers vonden wij degelijk
ja, net goed. Vandaar dat ik van u zo'n 20 punten krijgt. Zo'n 20 punten op de 33 van vorige week. Dat maakt het totaal 60 punten. En Brenda, daar mooi stiert zo nou nog op het eerste plak. Maar dat zou het nog niet, want we moeten van 4 kandidaten nog de punten hebben. Michiel, kom erbij. Vorige keer een vette zo'n 30 punten. Wat komt daar goed bij? Nou, Michiel, je hebt een heel mooi dessert gemaakt. Origineel. Echt, het leek ook in die pompoen. Ik proef het nog, hè, de pompoenijs. Mooie structuur. Ook combinatie met die bieten. Hangop van geitenyoghurt. Spannend, maar ook vooral lekker. Dus uiteindelijk waren we erg enthousiast over heel de bereiding. Technisch gezien, smaaktechnisch gezien, presentatie. Dus eigenlijk gewoon goed. En dat komt op 40 punten. 40 punten voor Michiel plus de zo'n 30 van de Vlienewieke. Dat is totaal zo'n 70 punten. En daarmee bist Brenda voorbij. Door meest op het eerste plak staan. Maar Evert komt erbij. Die ging vorige week een kop met 39 punten. Vraag is, wat komt daar goed bij? Ja. Nou, ten eerste, die presentatie weer natuurlijk hartstikke mooi in die glazen stellage. De smaak weer heel mooi in balans. Er weer niks wat het oren overheerste. Wel een mooi structuurtje. Die Haagse hopke van die eigen aankomst. We hebben wel wat meer krokantje in die geruchtje en wol. En wat we eigenlijk wel heel bot misten is die eigen creativiteit in die gerucht. Vandaar dat je 41 punten van u krijgt. Dankjewel. Mooi de 39 van vorige week. En deze 41 komt zo op 80 punten en mooist op het eerste plak staan. Ja, en dat betekent, Brenda, dat de bedij net volle leien kan verzels. Gesina, kom erbij. Vorige week 36 punten. Komen er nou genoeg bij? En gaat dat dan ten koste van Brenda? Nou, je bent geweldig. Je hebt eigenlijk ook goed geluisterd naar de vorige keer. Toen was de presentatie niet optimaal, weet je nog. De smaken wel, maar het zag er een beetje rommelig uit. En nu heb je een droom gemaakt. Een hele mooie tuin waar we doorheen konden lopen. Mooie details, seizoenen. En rode kool in het dessert. Ja, dat vind ik gewoon heel spannend. Dat was en spannend, maar ook lekker. Mooie kleuren. Mooie kleuren. Dus ook maar veel details. Hè. Hele kleine structuurtjes, smaakjes, sauzen. Ja, één wordt geweldig. Ik vond het echt heerlijk. En een heel mooi dessert. Ja. Waar je dus 46 punten voor krijgt. Top. 36 plus 46, dat maakt het 82 punten. 2 meer als Evert. En Doost is nou op nummer 1. En dat betekent, Brenda, dat het verdij hier ophoudt. Ja, jammer. Is het jammer? Ja, vind ik jammer. Hier is het verwachten? Ja. Ja, dat zou dus al in de keuken. Ja, mijn ijs was niet goed, was te nat geweest. En, ja. Dank u wel. Goed. Nog 2 kandidaten te gaan. Gesina Dobist wist van die finale plak, Lokweenske. Maar van waar krijgt u zelfskip? Leo, 28 punten de vliegen keer. Dat wie net al te best. Kist dat nou nog goed maatje? Vorige week hebben we een bordje van die kregen. Dat wie rommelig, het wie tjuster, het wie net verzwargen. Joet haast u wel een heel mooi gerucht presenteerd. Het wie fris haast de tijd toen besteed. Maar helaas, dat kan je net helemaal redden. Want de smaken in die geruchten voelen zich ook al voort. Het taartje is zelf volgens mij ook weer in de gaten. Het wie te dicht, te zwier van structuur. En daarmee krijgt u 24 punten van u. Helaas. 24 punten. Maar de 28 van Verline Wieke is net al te best. Er komt op 52 punten. En de bedar is toen die kant van de lijn, Leo. Ja, absoluut. Dat betekent wel dat Evert oplucht ziek kind, want die is ik wis van zijn finale plak, Lokweenske. En van Michiel, ja, spant het er nog om. We hebben nog 1 kandidaat en dat is zeker net de minste, Dirk. Kom er maar bij, maar zijn haatgerucht scoorde er 34 punten. En dat binnen maar 2 minder als Michiel keer. Jury, verlos ja, van deze spanning. Natuurlijk. Dat begrijp ik als geen andere. Maar weer heerlijke tradities naar voren gehaald. Ik ben er gek op dat je toch de oude smaakjes, de watergruwel, de gort, de pannenkoekjes, de appel naar voren haalt. Want ik denk, ja, dat is traditioneel. Dat mag aandacht krijgen. Dus ja, daar waren we erg enthousiast over. Helaas vind ik het wel iets
iets te eenvoudige watergul en mooie pannenkoekjes. De structuur, pannenkoekjes waren een beetje hard, dus het was een beetje compact allemaal. Dus ja, ik was heel vrolijk en heel blij met de tradities en de smaakjes en je liefde. Het kleine borreltje er weer bij. Maar ja, als we echt op gaan tellen, zowel de presentatie als eigenlijk het fruit ook, wat ik eigenlijk, aardbeien nu in de herfst vind ik, dat had niet gehoeven. En zeker omdat je met appel werkt. Maar gewoon alles opgeteld kom je op 39 punten. En bij 34 plus 39 punten had Dirk het net helle. 74 punten en je bent daar aan de verkeerde kant van mij. Maar dat betekent wel dat Michiel, Evert en Gesina naar de finale kunnen en dat we afskiën nemen van deze 3 kandidaten. Ik wil je dank zeggen. Het wie leuk en het wie lekker. Wij zullen de finale in met Michiel, Evert en Gesina en oorwieken dan met zij aan de slag met de finale opdracht. Maak je een compleet menu bestaand uit meerdere gongen en hoe dat eruit komt te zien, dat zeg je oorwieken sneun. Omroep Friesland, tafelachje. Dan om je hele shirt naar de oren gerecht. Ik heb wel een beetje het gevoel. Ja. Nou ja, nou met de presentatie, maar niet helemaal. Het lukt niet helemaal. Nee, hier was 4, dat zeg ik. Ja, en toen dacht ik al van nou, het vaart goed.